Beste kijkers van Omroep ZVL. Wij zijn op dit moment in het Stadspark in Hulst. En daar is de Brokante Markt. En de Brokante Markt, dat is een markt met allemaal curiosa dingetjes, zeg maar. We gaan even een kijkje nemen wat er hier allemaal te zien is. Ga je mee? Ik sta hier tussen een paar heel gezellige dames en die zijn op z'n Frans bezig, heb ik gehoord. Bonjour. Oui, bonjour. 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 Ik ga terug bij Maar verkopen jullie nog wat of is dat alleen maar lol en... Heel veel. Heel veel. Ja, nee, we hebben al goed verkocht, ja. Ja? Ja, vanaf vanmorgen al. Dus, En dat dat is super gezellig en al super veel gelachen. en daar proosten jullie natuurlijk op. En dat proosten we op. Ja. Die ene vriendin brengt koeken en de volgende brengt een wijntje. Dus wat wil je nou eigenlijk? Oké. Nog oesters en caviar voor vanavond. Ook nog. Maar ik zie hierachter zie ik ook wel iets lekkers liggen. Maar niet dat alles ziet- verklapt, ziet nee, de maar anders hebben we cameraman niks niet, meer dat voor ziet de ons eigen. cameraman niet. Nee, ziet de cameraman niet. Ja. Nee, Nou, het is in ieder geval, superleuk. is dat de eerste keer dat je dit doet? Of, Ja, bij ons is het de eerste keer, ja. Nou, en volgens mij gezien de gezelligheid, dan krijgt dat zeker een vervolg. We hebben heel veel zien passeren. We hebben ook heel veel mensen dat we niet kennen, maar we maken steeds nieuwe vrienden en kennis. Ja, hoor. Ja, Ja, vorig jaar waren we te laat en nu hebben we het wel gered om op met tijd, de Franse slag. kraam te reserveren. Nou, Dus, dus ook zijn heel veel succes en proost. Hè. Proost. À votre santé. proost, hè. Santé. Ik kom uit Zeeuws-Vlaanderen. Ik woon in Klingen een aantal jaren. En oorspronkelijk kom ik uit Stoppeldijk-Veer, een gehuchtje met 10 huizen. Zijn wij geboren en getogen, met een groot gezin, altijd buiten gespeeld. En ik hou van mooie dingen. En dit is mijn hobby. Je verkoopt ze wel. Ja, dit is mijn hobby. Ik verzamel. Het zijn allemaal maar kleine dingetjes wat hier staat, want ik heb natuurlijk wel meer. Ik ben dol op antieke serviezen die je combineert dan met bijvoorbeeld prachtige Italiaanse borden van een schitterende kwaliteit. Want ik vind een servies op zich kan ontzettend mooi zijn en boeiend zijn, maar je mag er ook een speelse toets vind ik aan toevoegen. En het hoeft allemaal niet strak hetzelfde te zijn. Ik vind juist het leuke om de verschillende dingen met elkaar te mixen. En dat kun je doen met heel modern, wat soms geweldig goed gaat, met super oud antiek. Je moet durven, je moet het gewoon doen. En dan kom je soms tot hele leuke, frisse combinaties. Mag ik vragen, u komt uit Klingen. Ja. Heeft u ook een winkeltje of doet u dit alleen maar met markten? Ik heb een tuinhuis. En in het tuinhuis zit een soort van mini-winkeltje. Zo zou je het ongeveer kunnen zien. Maar ik werk gewoon. En dit is mijn hobby. En ik ga naar geen enkele markt toe als alleen maar naar deze brokante markt. En dit is nu voor de 2e jaar op rij dat ik dat doe. En het is weer hartstikke leuk. Dus ik denk dat er ook nog wel een 3e keer komt. Nou, super. Nou, dat zien we misschien volgend jaar weer. Ja, en ik heb gewoon geen zin om alle markten af te halen. Ik moet steeds alles in doen en sleuren en doen. En ik ben op dit moment een nieuw tuinhuis aan het bouwen. Dus dan kan daar Iets groter, dat kan alles iets erin. groter en dan kan daar ook alles weer in. Dus Ja, oké. zo Nou, ben ik lekker bezig. Zullen we afspreken als tuinhuis klaar is? Moet je even een seintje geven, dan komen wij in ieder geval. Oh, dat is met goed. de camera Leuk. een keer langs. Nou, dan knippen we samen het lint door. Gaan we doen. Oké. Dankjewel, hè. Succes vandaag. Dankjewel, merci.
U staat hier op de Brokante Markt. Staat u al wel vaker hier? Ja, dit is de derde keer. Komt u hier ook vandaan? In de buurt, ja. Niet toch van wel? Hulst, maar wel Westdorp. uit de buurt. Ja. Oh, Westdorp, dat is toch nog een eindje, hè? Nee, Val mee. nee, dat is niet zo ver, hè. En hoe gaat het hier bij de verkoop? Ja, super. Ja? Ja, Oh, maar dat is alleen maar ja het is positief alleen maar natuurlijk. leuk. Het is echt leuk. Ja, leuke mensen, goed verkopen. Iedereen vindt het ook leuk, uitlegvragen en zo. Dus dat is heel leuk. Oké. Ja. Nou ja. Ja. Je hebt ook mooie spullen, vind ik. Dank je. Nou, ik wens je Het heel is veel... allemaal nog te kopen, hè. Ja, oké. Ik wens je heel veel succes vandaag en een goede Dankjewel. verkoop. Hè? En dan Dankjewel. volgend jaar weer natuurlijk. Hè? Tuurlijk. Dag. Nou, we gaan nog eens even kijken hoe je een goede barista maakt, hè? En goede koffie. Is het geen barista? Ik ben de barista en we maken de koffie. We beginnen met een heerlijke dubbele espresso. Ja. En uiteindelijk vullen we die aan met lekker opgestoomde, warme, volle melk. Ben je een koffiedrinker? Ja, lekker. Ja? Nou, dan gaan we kijken wat je er zo van vindt. Staan jullie hier wel vaker? Vorig jaar hebben we een jaartje overgeslagen, maar het jaar daarvoor stonden we er wel. Ja. Het is maar goed dat we er staan, want ze hebben heel erg veel zin in koffie. Ja, hè? Ja. Het is lekker druk geweest. Ja. En je moet toch een paar uur? We moeten nog een paar uur, maar ik denk dat het helemaal goed gaat komen. Nou, super. Kijk, even schoonpoetsen. Yes, moet ook gebeuren, hè? Oh, een mooi hartje erin. Met liefde geserveerd. Nou, kijk Kijk eens. aan. Alsjeblieft. Gaan we even naar Geniet ervan. kijken. Dank je wel. Kijk, ik zie hier nog een bekende. Ja. Gemma, jij ook op de markt hier? Uiteraard, de brokantenmarkt mag je niet missen, vind ik. Heb je al gekocht? Tuurlijk. Mag ik het zien? Van mij mag je het zien. Ik moet even uitpakken, hè, want deze keer was ik voorbereid, dus ik heb een tas meegenomen. Ja. Even grabbelen. Mooi zakje. Ik weet al niet meer waar. Ik ben nog niet halverwege, geloof ik, maar het is heel... Dat is maar goed dat je tas meegenomen hebt. Ja, ik was voorbereid dit jaar. Kijk nou toch eens zo'n kijk. mooi doosje voor op mijn bureau. Ja. Een Kijk. houten bakje. Wat ga je erin doen? Punaises of zoiets. Maar het is gewoon voor het mooi. Oké. Het is geen pillendoos, hè? Nee, pillendoos, dat is niet handig. Dat is te groot om mee te nemen. doen we Dat niet is allemaal niet handig. Nee, maar dit is gewoon een hele mooie brokantenmarkt. Er staan mooie stands, ze hebben mooie spullen. Het is geen rommelmarkt, hè? Het is geen rommelmarkt, het is een echte brokante. Ah. Ik zet hem nu alweer in de agenda voor volgend jaar, want daar moet je bij zijn. Daar komt de buurman langs. De buurman heeft nog niks gevonden. Oké. Nou, in ieder geval nog een fijne dag en de winkels er nog. Komt helemaal goed. Oké, tot dan. Tot de volgende keer. Groetjes. Doei. Beste kijkers, dit was een gezellige markt. Een markt vol met heel veel kraampjes, heel veel gezelligheid. En wij kijken uit naar een volgend evenement, maar dat zal zeker voor herhaling vatbaar zijn.